halv mil op. Sandro, 2,2. Klar. Dat is echt een super goede eigenschap, Stefan. Den er oppe på. Den hebben jullie vorig jaar bij mij alleen geslagen. En halv mil yderligere op, og en halv mil til højre. Met dat zand al. Klar. Dat heb ik zo vaak gehoord. Ik dacht van, misschien moet ik dat wel doen. Så skal vi gerne blive mere løb. Hit! Og det er 4. 5, 4. I'm already getting drunk with my eyes. Good ball! It's blinking in Det the er wind, faktisk en ordentlig Sandro. spotter på, Sandro, så går det meget bedre. It's blinking in the wind, Sandro. It's Did you get it? Finally! Victory is sweet. Og husk at zoome tilbage, Jesper. So how many rounds? Nee, want hij zit wel op de goede hoogte. Ja, nou, ik dacht dat je alleen maar rechts. Oh.